In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Als ik zeg Monteverdi, dan zegt dat u 90% van u zegt dat niets. Maar Monteverdi is een hele bijzondere auto. Het is een hele kostbare auto. Het is een Zwitserse auto. Die werd gebouwd in Binningen. Waar ligt Binningen? Daar ligt een gat naast Basel. En Peter Monteverdi was een geniale man. Zijn vader had een klein garagebedrijf en toen hij 22 jaar oud was, stierf die man. 1956. En toen ging hij verder met het garagebedrijf, maar hij breidde het uit tot dealerschap van Ferrari, hou je vast. Ford, Jaguar, bedenk het maar. Alfa. Dat deed hij eigenlijk heel goed. Tot in 1963 was je dus Ferrari-importeur van Zwitserland. Let op, toen was je een jonge gast. Toen was je dus nog geen 30. En toen kreeg je glazen met Enzo Ferrari. Enzo zei, je moet die auto's van je kont niet mooi vooruit betalen. Hij zei, dat doe ik niet. Dat verdom ik. Toen was die Ferrari-dealerschap af. En hij was een beetje gefrustreerd en ging zijn eigen auto bouwen. Dit. Je moet je voorstellen, in 1967, 68 en 69, die auto's werden met de hand gebouwd. Ja, het was toen al niet meer van die tijd, moet ik zeggen. Zijn auto was ook schoftreed duur. Uiteindelijk heeft hem dat genekt. In 1984 was hij er helemaal klaar mee, had hij verschillende auto's ontworpen. Dit was de mooiste overigens. Toen was hij financieel helemaal naar de verdommenis. Dat heb je wel eens, die kerels zijn dan heel succesvol en dan moet er toch nog iets bij. Ja, een eigen auto is natuurlijk makkelijk gezegd, maar een eigen auto in kleine aantallen is niet zo makkelijk. Is meestal geen commercieel succes. In de jaren 90 kocht ik enorm veel auto's in Zwitserland. Dat was mijn inkoopterrein. En dan kwam ik regelmatig een Monteverdi tegen, maar jezus, waren die dingen altijd slecht. Ongelooflijk verrot en verroest en verrabbeld. Door die dikke motor kwamen ze het eind van het liedje in verkeerde handen terecht. Ja, en daar werd er niet meer naar gekeken. Zulke gaten erin. Dus echt een Monteverdi 375 die helemaal totaal gerestaureerd is. Kom je niet vaak tegen. Die Peter Monteverdi, uiteindelijk toen hij ermee stopte, toen had hij van zijn bedrijfsgebouw een museum gemaakt. En ik geloof tot de jaren 90, 2000 is dat museum, ben ik nog 2 keer in geweest en nu is het opgeheven. Aantal auto's zijn verkocht, aantal auto's aan verzamelaars, zonde. Dus wanneer zie je nou een Monteverdi? Zelden of nooit. Puur zeldzame auto en zeker in Nederland. Die man die deze auto heeft gekocht en gerestaureerd, die had vroeger dit kwartetspel. En daar was hij zo door de indruk geraakt. Hij zei, als ik later ooit geld verdien, koop ik een Monteverdi. Deze dus. En helemaal laten restaureren. Biscuit niet verder. Kostte nog moeite. Kijk, het is een echte GT. Dat wil zeggen, een Gran Turismo. Het is geen, je mag hem niet kwalificeren onder de term sportwagen. Dat is hem te veel toebedeeld, vind ik. Want het is een krachtige, snelle motor. Weglegging, hij is redelijk zwaar. Dus het is, daarom zeg ik, het is geen goede smijtauto. Het is echt een auto voor rechtuit. Je kunt hem gegarandeerd 250 km per uur mee rijden. Het is een hele chique auto. Met zijn mooie, strakke jaren 70 lijnen. Want dat is hij wel. Hij is wel heel mooi. Hij is prachtig. Afwerking is perfect. Alles klopt. En ik zal u vertellen, om zo'n auto te restaureren is een huzarenstukje. Want je moet niet denken dat je de onderdelen van een schap kunt pakken. Vergeet het. Als je het niet hebt, moet je het maken. Want het is er gewoon niet. Ik heb eens een keer toen het museum nog bestond, gevraagd naar onderdelen. Had ik ook zo'n auto en daar moest ik wat voor hebben. Die man die begon te lachen en zei, hey Aaldering, dat skipt überhaupt niks meer. Er is niks meer. Er is niks meer. Zorg dat je een mooie koopt. En vooral geen halve, want dan heb je hem nog niet klaar. Ja, beste mensen. Peter Monteverdi al zijn centen verloren. Maar wel mooie auto's gemaakt. Kijk, en daar gaat het om.